Ja, we moeten toch alle twee aan de muur gaan. Ja, hoe ga je dat doen? Wat? Hoe ga je dat doen? Wat? Hoe ga je dat doen? Wat? En alle twee in de muur gaan? Maar achter elkaar, ik heb je dat juist gefilmd. Ik kon dat nu achter elkaar plaatsen en nu film je niet mee. Ah. Maar toch ook kijk. Klapper. Doe het nog zeer. Maar doe een keer die plaar eraf, blijf te kosten. Dat is wel van jong. Van te pieken. Zeggen pieken. Want tegen de muur. Zeggen pieken omdat ik haar kop onder water geduwd. Wat? Allee, het trein gaat. Allee, ze moeten al de treinpaal, hè? Ah. Mag je naar de boom? Ah. Je hoeft te rijden, je hoeft te rijden. Met trein overzet. Oh nee. Oh, zeer. Dat is waar. Het is alleen jou, hè? Nee, en dan? Ja, zeker. Contracts and pumpkin pasties. Wrong. Food is the first of the 5 principal exceptions to Gamp's law of elemental transfiguration. Do you know what she's talking about? Creatures. Something from the trolley, dear. I'd say you'd earned it. Any chocolate frogs? Oh dear. Let's get back to your seats now. I'll try and round up these little runaways. Alweer verkeerd. Hm? Nee, dat kan niet, wij zitten in de trein.
was rapper met zijn brommertje. Welkom to Hogsmeade. Sneeuw in 33 graden. Zal het niet regenen? Nee. I'm telling them. Het is magisch. Gaan we daar een keer door dat poortje? Daar? Ja. Ze zijn graven aan het bouwen. Wat is ze aan het doen? Graven aan het bouwen. Graven. Voor wat? Voor de dino's. Voor de dingels. Dino's! Ah, voor de dino's. Niet voor de dino's. Het is een rollercoaster. Hier komt de rollercoaster. Hier komt een brug. En onder de brug gaat de rollercoaster door. Onder de brug, ja, zo. Ja, inderdaad. Eronder door, ja. En dan daar komt er een rollercoaster en die verdwijnt, die maakt hier een paar krullen. En die verdwijnt dan achter het gebouw van Jurassic Park. Die misschien later Jurassic World wordt. En hier komen de krokodillen. En hier komen de krokodillen. En de alligatoren. En, vind je het mooi? Ja?